Juster noteerde de politie de jochentje strijdroof van de laatste weken. Dat gebeurde dicht bij de binnenstad. Op het Hoekstrand in Ljouwert zijn twee jongens van Tretjen die zijn beroven door een donkere man. Dat is met geweld gebeurd. De jongens zijn overrompelen en uiteindelijk had er een van de jongens de cliënt zocht, is een mobiele telefoon stellen en uiteindelijk had ik nog een fiets van een van de jongens meenam. Op verschillende plakken in de Haardstad had de dier de staslijn, die kast de Bleeklaan, Voorstreek en Nieuwe Oosterstraat. De politie kan net zeggen of het hield om dezelfde rovers gaat. Die houdt verzoen op beurzen en mobiele telefoons. Ja, dat baart u zorgen. Zeker als je naar de impact die zulke strijdroven op meisjes na. Ik zie de leeftijd van sommige slachtoffers. Juist er het jonkies van Tretjen. Een tijdje geleden was een jonkje van Tolve die het slachtoffer was van zo'n strijdrover. Ja, dit had natuurlijk absoluut de prioriteit bij ons. Er binnen nog geen vertochten oppakt. Nevens de politie had een strijdroof grote impact op de slachtoffers. Daarom had de opsporing van de dierders no prioriteit. Ja, die werken een aantal rechercheurs aan. Maar er zijn natuurlijk alleen maar rechercheurs die aan deze zaak werken. Ik heb onze weekagenten, onze collega's van de noodhulp. Iedereen is natuurlijk er alles aan gelegen om deze strijdrover of deze strijdrovers zo snel mogelijk te pakken. Want ja, een jongetje, dat is gewoon veel te volle. En wat vaker surveilleren in de stad? Nou ja, het is natuurlijk lastig om overal in de stad te wijzen. Dus vandaar dat ik u oproep om eens meld alsjeblieft vertocht gedrag. Als je in je show en je denkt ik vertrouw het net, liever een keer te vaak bij dan te weinig. Want ja, zoals ik al zei, deze strijdrover of rovers, die mag we zo snel mogelijk pakken.